We zitten vlak voor de lente en dat is natuurlijk een ideaal moment om boom te planten. Overal in de provincie werden dan ook de boomplantdag gehaaien. Maar de gemeente Remun zoot een boom neer op een wel heel opvallende plek. Hier, vlakbij de rotonde met het meisje met de meeuwen in Remun, daar komt tot te staan. Veel zouden zeggen een eikenboom, maar mensen die daar dagelijks mee bezig zijn, die gebruiken liever zijn adellijke naam. We gaan hier een Quercus Coccinum splendens planten. En dat is een markante boom, ja. Die kan een mooie moot krijgen en heeft een prachtig blad. Net na de winter is dat een goed moment om een boom te planten. Dit is eigenlijk het ideale moment, hè? Net voor de ontleuking van het blad. We kunnen zorgen dat de groeiplaats goed in orde is. En dus bij de eerste de beste zonnestralen met een beetje temperatuur gaat dat allemaal de goede kant op komen. En dan krijgen we jouw blaadjes aan zo voor een maand. Prachtige blaadjes die een mooie vorm hebben. Splendens, zit dat al, gespleten blaadvorm. Ja, die gaan eraan komen. Het is een aanwinst voor de mensen die omheen wonen, maar het is natuurlijk ook gewoon in het kader van de vergroening van de stad, voor de opwarming. Is dat gewoon een aanwinst om zo'n boom te mogen hebben in de woonomgeving. En daardoor kun je goede dingen doen. Als je kijkt naar zo'n boom, dat is goed voor als ze kleine boomzoes aanplanten, moesten ze voor dezelfde, deze in monumentale status, 2500 kleine boom aanplanten om hetzelfde effect te halen. Daarvoor is dit het mooie ding om deze moot aan te planten en deze mogelijkheid te geven. Dat is een aardige knabbal, hè? Ik zie meestal boomjes die geplant werden zijn inderdaad kleiner. Hè? Ja, deze moot is absoluut alleszins behoorlijk. Planten we niet iedere dag. En is mooi gewoon als ze deze motorkens aanplanten. Daar ben ik zelf als groenvoorziener ook blij van. En werd Raya de eer om de boom met behulp van het groot materieel te planten. Ze duidt het samen met een aantal omwonenden die spontaan zijn komen kijken. Als het aan mij ligt mag het een stuk groener in Roermond. En we hebben een aantal locaties onderzocht waar we dat zouden kunnen doen. Want zoals iedereen weet is groen gewoon ontzettend goed voor de gezondheid van de mensen. Het vangt de fijnstof weg. Het water kan gewoon goed wegstromen bij hevige regenbuien. En het is gewoon wetenschappelijk aangetoond dat mensen zich gelukkiger en gezonder voelen in een groenere leefomgeving. Dan staan we aan de Singelring. Hier komt ook al wat verkeer langs inderdaad. Dus dit lijkt me een goede plek dan. Ja, precies. En naast deze plek zijn er nog een viertal andere locaties in de binnenstad van Roermond. Maar we houden het niet alleen bij de binnenstad, we gaan ook de wijken in. Kortom, daar waar het kan, gaan we gewoon bomen planten die ook echt uit kunnen groeien tot een mooie, grote, monumentale boom. Markante boom wordt zelfs gezegd, ja dat is het nou al bijna, hè, op het moment dat hij de grond ingaat. Ja, we hebben bewust gekozen voor een boom die al wat groter is, al wat ouder is. Want die vangt gewoon veel meer fijnstof weg. Ik ben er blij mee, ja.